Cassio, hè? Die was pas 26, dan was hij al senator in Rome. Een Romeins senator dus. Ja, ja, ja. Dat is belangrijk, Jacobus, dat je weet waar de dingen vandaan komen. Hè? En die hebt dan op een goede dag tegen de keizer gezegd, die provocatie. Dus hij zegt keizer, hij zegt finitatio basta pronto. Finitatio basta pronto? En goed, nou, en dat betekent, vanaf vandaag pik ik het niet langer. Wat? Het. Het? Ja. Maar wat dan? Ja, gewoon, alles. En toen is de kop eraf gehakt. Van wie? Ja, van Provocatio natuurlijk. Midden in Rome op het Forum Romanum, druk man. En wat heeft hij daar dan al gehad? Niks, maar hij heeft wel wat losgemaakt. Ja, zijn hoofd. Ja, want de medestanders van Provocatio hadden toen een prachtig motief om de keizer af te zetten. En dat hebben ze toen dus gedaan. Ja. Alleen jammer dat hij er zelf niks aan gehad heeft. Ja, dat is natuurlijk zonde. Nee, maar hij was wel, dus vanaf dat moment, een martelaar. Dan is het toch helemaal niet erg? Nee, dat is toch juist prachtig. Nou, noem dat maar prachtig. Mocht hij maar niet martelen? Nee. Dat heb ik een keer gelezen, zeg. Hij werd gemarteld. In de hagende gevangen poort. Hij was het slachtoffer. Dan had je de eeuwige drup. Dan zetten ze je zo vast op een stoel, weet je wel, dat je goed recht omhoog zat. En dan om de vijf tellen kwam er zo'n druppel hier op je kiets. Weet je dat? Die ben je hartstikke gek van. Nee, Provocatio werd gemarteld. Met de eeuwige drup? Hij werd onthoofd. Dan kun je de eeuwige drup niet doen. Nee. Maar het hoefde ook niet meer. Niet? Nee, want hij was de pijp al uit. Ja, maar goed, het woord provoceren was geboren. Provocatio, provoceren. En daar doen ze dus in Amsterdam nou de voordeel mee. Ja, het zal een keertje niet zo zijn. Wat? Dat ze in Amsterdam ergens niet de voordeel mee doen. En altijd ten koste van een ander. Jacobus, de provo-beweging is een politieke groepering die ludiek optreedt tegen het bestaande gezag. Ludiek? Ja, speels, met fantasie, hè. Bijvoorbeeld The Happening. The Happening? Ja, dat is op het Spui in Amsterdam. Hebben ze een beeldje. Dat is een jongetje, dat noemen ze het lievertje. Okay. En dan gaan ze met z'n allen omheen staan te dansen, een soort totempaal, ja. En dan steken ze vuurwerk af en de Jut die wordt dan helemaal gek, man. Grandioos. Grandioos. Ja, is toch leuk? Noem het maar grandioos. Oh, kunnen wij daar niet een keer heen? Goed dat wij in Rotterdam zitten, want hier sturen ze de mariniers erop af. En morgen, mensen, geloof het of niet, en ik ga het persoonlijk van de trein halen, kom Rob Stolk. Dat is de leider der provo's en die komt voor een interview in de Bruine Rotterdammer. Huh? Ja, we komen nou toch met een verkiezingsnummer in verband met die Rijnmond? Huh? We moeten toch gaan stemmen voor de Rijnmondraad? Huh? Hij weet ook helemaal niks, hè? Nee, het zal wel niet, nee. De kranten staan er vol van Jaap. Oh ja? Paulus de Boskabouter heeft het er nog niet over gehad. Nee. De Rijnmondraad, Jacobus, wordt gevormd door een agglomeratie van alle waterweggemeenten die het mogelijk maakt snel en gecoördineerd beslissingen te nemen de haven aangaande. Bij ons in Emma Compassium hebben we dat al lang. Maar vroeger op het Huytenbroekkanaal, scheepsramp na scheepsramp. Schuit. Ja, tientallen drenkelingen per week. En toen zijn ze een agglomeratie aangegaan met Barge Compassium, Emmer, Erfscheidenveen en Zwartemeer. Ja, en sindsdien loopt alles op rolletjes, hè. 3-4 drenkelingen per week, hooguit. Geweldig. Elke boot heeft nu verplicht een bodem. Ja. Zeg, Sien, doet Provo ook mee aan de Rijnmondverkiezingen? Nee, Nel, daar is Rotterdam nog niet rijp genoeg voor. Daar is Rotterdam nog niet rot genoeg voor. Ja, maar Rob Stolk, je hebt vast wel eens ideeën over de Rijnmond. En als ze dat dan lezen, de gevestigde orde, dat ze dan eindelijk een keertje wakker worden. Door een Amsterdammer zeker. Ja, ja, maar daar komt het wel allemaal vandaan, hoor. Wat dan? Nou, Johnny Jordaan bijvoorbeeld. Noem je dat zingen? Noem je dat zingen? Geef mij maar Cowboy Gerard. Cowboy! Ja, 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 het spel kaarten. Dat is mooi en leerzaam. Dat God bestaat, bijvoorbeeld. Ja, Johnny Jordaan, die is ook katholiek, hoor. Nou, wij zijn naar Vlaardingen. Ja, laten we maar gaan kegelen, want dat is tenminste iets wat je wel kent. Ik ben grandioze vorm. Dat is hoog tijd. Want Vlaardingen vooruit staat stijf bovenaan. Ik ga vanavond een roeien naar ruiten, want ik heb een hele strakke onderbroek aan. Oh, Sien, neem je wel alle shirten mee? Ja, ja, ja. Alle shirten mee? Ja, had ik jou dat niet gezegd? Wat? We zijn sponsor. Waarvan? Van de brilboeien. Jo. Ja, alle kegelhemden worden voortaan bij ons in de wringen gewassen. Oh, waarom weet ik daar dan niks van? Oh, nou, dat is een beslissing van de directie, Nel. En de directie, dat ben ik.
Nou, ja. Papa zegt ook, dat Rijnmond, dat is toch een wassen neus. De echte beslissingen worden gewoon op het stadhuis genomen. Dus hij gaat niet stemmen? Hij blijft lekker thuis. Kan hij wel een boete voor krijgen, hoor. Wel, nee, dan zegt hij toch dat hij met dat been zit. Ja, dat is nog waar ook. Waarom? Nee, hè. Wat? Ruik dan. En bah! Hallo. Zo? Ja, mooi, hè? Ja, dat is Coupe Brigitte Bardot. Prachtig, zus, maar hier. Kijk, twee keer gewassen en het ruikt nog naar de zonlicht. Oh, nou, dat is toch juist goed? Nee, de zonlichtfabriek. Hey, ja, zus. In Vlaardingen, daar hebben ze gisteravond toch gespeeld? Schij uit, meid. Met westenwind moeten we in Schiedam de ramen ook dicht houden. Daar zou de politiek toch eens wat aan moeten doen. Ach, meid, dat is toch één pot nat. Dat ze de filters opzetten of zo. Op die pijpen? Ja, die rotzooi komt nou toch allemaal in de lucht terecht. Oh, en wie moet dat allemaal betalen? De bazen natuurlijk. Dat kost toch handen van geld? Ze verdienen genoeg. Nou. Dat drukt dan de wensen. Dat gaat allemaal ten koste van de werkgelegenheid. Maar die stank is toch verschrikkelijk? Ach, wel nee. Dat zei oom Tjedde vroeger ook altijd. Lagen met z'n allen in de bedstee en dan liet hij een wind. Dan zei hij, jongens, allemaal een neusje vol en het is weg. Huh? Wat krijgen we nou? Huh? Oh, ik ben naar de bonneterie. Pardon? Ik ga naar Den Haag. Naar Den Haag? Ja, hier in Rotterdam hebben ze er een. Maar zus, ik zou vanmiddag naar de kapper. Ja, die heb ik voor je afgezegd. Oh, zus, ik ben vanmiddag vrij, hoor. Nee, er is wat tussen gekomen. En Jaapie dan? Die kan elk moment wakker worden. Jaapie slaapt als een roos. Ik heb hem net een lange vinger gegeven. Gedoopt in de brandewijn. Zus, je kan op de pot gaan zitten met je bonneterie. Jij doet vanmiddag de zaak. Oh, weet je wat, Nel? Je maakt gewoon een bordje wegens sterfgeval gesloten. Zus. Nou, ik moet naar Den Haag. De uitverkoop begint. Dat kan toch allemaal zomaar niet? Jawel. Ik ben de baas. En de baas kan alles. Maar, dat is toch verschrikkelijk? Zeg dat, kind. Ik vind geen stijl. Wat moet ik nou? Weet je wat? Nou? Ga ik voor jou naar de kapper. Hè? Natuurlijk niet. Ze hebben het toch afgezegd? Geef mij nog maar een bakkie. Nou, het zal mij benieuwen. Nou, ruik je het nog? Nou, valt reuze mee. Je kunt toch niet aan de gang blijven? Ze worden toch niet mee naar de koningin? Nee, maar dat is me eer te na. En trouwens, we moeten aan onze goede naam denken. Die jongens moeten het doorvertellen. En dat doen ze natuurlijk niet als ze naar Vlaardingen lopen te stinken. Je maakt je wel drukker dan de baas. Anders kunnen we meteen sluiten. Nou, ik ben wel trots op je. Jij blijft tenminste niet achter de geraniums zitten. Je hoort het steeds vaker, hoor, dat vrouwen werken. En gelukkig ben je financieel niet meer helemaal afhankelijk van hollebolle Gijs. Maar... Goedemiddag, dames. Adisien. Mag ik jullie even voorstellen? Rob Stolk. Hi. Ja. Ja, dat is wel, hè, de beroemdste provo aller tijden, Rob. Dit is Nelly Kooijman en dat is de moeder Lea van Vliet. Hi. Lee. Hi. Nel. Te gek. Hè? Te gek. Die zaak. Jullie. Hier. Alles. Helemaal te gek. Oh. Ja, dames. Wat is er gek aan dan? Te gek goed. Oh, zo. Ja. Dames, ik heb Rob net eventjes de riool laten zien. Daar was hij heel enthousiast over. Te gek. Inderdaad. En de lijnbaan ook, hè Rob? Ja, ook te gek. Helemaal te gek. De hele stad trouwens echt. Mm. Helemaal te gek. Het is natuurlijk geen Amsterdam. Nee, nog niet, Nel. Maar Rotterdam is de coming town, weet je wel. Nou, dan wordt het echt helemaal te gek. Zo is dat. Koffie? Te gek.
Maar dus even een lang verhaal kort. Ik loop net met Rob een beetje te babbelen over die Rijnmond-verkiezingen en zo. En hij zegt, Simon, het is toch wel heel erg jammer dat wij van Provo daar niet aan meedoen. Is te gek jammer. Ja, dus we gaan het als volgt doen. Provo komt toch met een lijst. Ja, zij storten 250 gulden inschrijfgeld. Sturen ze dan een keer check, hè? Het zat huis hier zo, Rob. Makkelijk zat, weet je wel. En Nel doet ons volgt. Jij wordt lijsttrekker. Hè? Jij begint je de laatste tijd steeds meer te manifesteren met die zaak ook en zo. En dat je voor je eigen opkomt. Hè, Rob? Ja, Nel zou echt een te gekke lijsttrekker zijn. Nou, dan kun jij toch veel beter. Jij bent Provo. Ja, maar Amsterdammer. Wel te gek natuurlijk. Dat wel, maar daarom mag hij dus niet meedoen. Ja, natuurlijk. Daar moet je Rotterdammer voor wezen. Nee, Rijnmonder. Maar dat is hij ook niet. Nee, Eimonder. Te gek. Ja, ja. Zeg, Nel... Jij bent van binnen een Provo, hoor. Zou het zien. Want wat is Provo, Rob? Te gek. Begrijp je? Nee. Hij bedoelt dat ze strijden tegen de vastgeroeste hoge heren. Tegen het gezag, weet je wel. Ja, maar ik ben helemaal niet tegen het gezag. Ja, maar toch wel tegen de misstanden, Nel. Ik bedoel dat de bazen alles maar voor het zeggen hebben en zo. Ja... Maar Sien, waarom doe jij het niet? Ik ben journalist, Nel. Ik heb geen mening. Wat zeg jij van de zonlicht? Hè? Dat maar staat te stinken. Als jij in die raad bent, dan gooi je die tent natuurlijk dicht. Zou het? Ja. Te gek! Die luchtverontreiniging is bij ons issue number one, weet je wel. Dat is het belangrijkste onderdeel van ons image. Image? Ja, hoe wij denken over de dingen, weet je wel. Oh, zo. Maar jongens, ik kan toch niet in de politiek, joh. Ik sta in de wasserette. Dat is juist goed, joh. Politica met de wortels in de gewone samenleving. Hou je feeling met de kiezers, weet je wel. En trouwens, wit is onze kleur. Te gek! Hey, wij gaan dus zo ver, hè, wat betreft die luchtverontreiniging, dat we zelfs tegen roken zijn, weet je wel. Echt waar? Ja. Daar hebben wij Robert Jasper Grootveld voor, onze anti-rookmagier. Die danst 's avonds rond het lievertje, want dat is geschonken door de sigarettenmafia. Kan u dat hier niet doen? Ik? Te gek! We hebben hier geen lievertje. Nee, maar wel de vanillefabriek. Hallo? Moet ik daar helemaal omheen dansen dan? Eén keertje per avond is er niet zo erg. Hebben jullie geen dierentuin? Ja, natuurlijk! Blijdorp! Blijdorp? Te gek! Een Blijdorp! Wat moet ik daar dan? Daar hebben ze toch wel een kameel? Hè? Camel, weet je wel? Nee, alleen een dromedaris. Maar ze hebben er wel een leeuw. Samson. Hè? Een leeuw van een check. Te gek! Hey Rob, dat witte fietsenplan, hè? Zou dat nou ook iets voor Rotterdam zijn? De hele Rijnmond, Nel. En dan gaan jullie meteen zoveel verder dan wij. Ja, ja, dus ik pak hier op Zuid, pak ik een fiets, ik rijd de Hoek van Holland... en ik ga gewoon een dagje lekker op het strand liggen. Ja, ja, en dan mag een ander die hem dan ziet, die mag hem dan pakken. Uiteraard. Ja, maar hoe kom ik dan terug? Nou, gewoon op een fiets die iemand anders heeft laten staan. Ja, ja. Of je pakt de trein. Heel graag. Die moeten ook allemaal wit. Het witte treinenplan. Gratis openbaar vervoer. Is ook een van onze issues. Hoor je dat? Jij bent ervoor in de wieg gelegd. Ja. Goedenavond. Ja, ik ben ervoor in de wieg gelegd. Waarvoor? Voor lijsttrekker. Hé? Ja, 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 jongens. Mag ik even voorstellen? Nummer 1 op de lijst van Provo. Nelly Kuijman. Ja, Jaap, gefeliciteerd. Rob, mag ik even voorstellen? Dit is Jaap Kuijman. Mijn vriend en buurman en tevens de beste buschauffeur van Rotterdam. Te gek! Een buschauffeur! Misschien dat Jaap ervoor kan zorgen dat alle bussen hier ook wit worden? Het witte bussenplan, te gek! Rotterdam gaat zo ver! Heel ver! Ja, mag ik even? Een vrouw van mij gaat niet in de politiek. Dat maak ik zelf al uit. Emancipatie, te gek! En zeker niet met een partij van langharige werkschuwen. Werken wordt zo overschat. Kijk. Die wasserette hier, dat was al erg, maar daar kon ik nog een oogje op houden... dat ik in kon grijpen als het misging. Maar als jij buiten de deur gaat werken, dan sta ik voor de gevolgen niet langer in. Wat vreselijk nou. Jacobus, stel je nou toch eens voor. Nel wordt gekozen, ja? En die kans die schat ik persoonlijk heel hoog in. Dan zit ze dus in de Rijnmondraad.
Dan maak jij toch vreselijk de blitz op de bus, maar moet je toch voorstellen? Jouw vrouw, provo-lijster van Rotterdam. Zo is dat. Ze doet het ook voor jou, hoor, Jaap. Ja, dat zal wel. Helemaal niet. Oh! Ik doe het voor mezelf. Hebben jullie het in de gaten? En ik weet niet of de aanwezigen het weten, maar het draait hier om mij. Te gek. De man is de baas in huis, hoor. De man draagt daar de broek, hoor. Waar de man woont, draagt hij de kroon. Te gek. Hey. Ik wist niet dat dit nog bestond. Ik dacht dat dit gedachtegoed reeds lang was uitgestorven. Te gek, ludiek vogel. Hij is van 1813. Ja, jij bent van 3 minuten voor Christus. Ik hoop het. Stel, Nel zit zo meteen op dat plus. Weet jij wat dat schrijft? Hè? Nou, plus de wasseretten, ja. Die blijft er natuurlijk gewoon bij doen. Weet je wat het schrijft? Verdien ze 2 keer zoveel als jou. Dat is dan toch onnatuurlijk, Simon? Hè? Dat was er bij de apen ook niet zo. De hoofdaap zorgt voor zijn vrouwtje. En ik ben hier de hoofdaap. Word je een banaan? Veel ludieker is natuurlijk nog. Geen affiches. Hè? Huh? Ja, joh, je moet wel een heel raar affiche hebben. Wil je nog opvallen? Vragen we Karel Appel, toch? Dat is een te gek idee, Simon. Maar Karel Appel kost ook te gek veel geld. Adrie! Die zit niet in deze aflevering. Oh, nee. Zijn er nog andere kunstenaars in Rotterdam? Helaas. Wacht eens even, mensen, wacht eens even. Ik heb ineens een heel goed idee. Wat dan? Ik ga het met Huib Scholten praten en dan komt alles dik in orde. Te gek, Simon. Dan delegeren we dat aan jou. Heel goed. Dan nog een punt, Nel, de pers. Ja? Geen vragen beantwoorden die ze niet stellen. Nee, hè? Ja, ja, dat zeg je nou. Maar ik had een tijdje geleden het interview met die van Vollenhoven. En ik zeg alleen maar van die Margriet, is dat nou een leuke meid? Hij zegt, wat heet meneer Stokvis? En het is een tijgerin in bed. Oh. Rob, wat moet ze eigenlijk aan? Oh, dat maakt niet uit als het maar wit is. Wit? Nou, daar heb ik niet zoveel van. Krijg je mijn tennistrui? Kijk, daar zit wel rood-wit-blauw hier. Nou joh, dat is juist te gek. Dan krijgen we de koningsgezinde ook mee. Oh, zo. Zijn wij nog niet gesloten? Meid, wat een prachtige hoed. Ja, ja. Ja, daar is er maar één van. Van Max Heijmans. Je hebt dat gekost? Dat was van mijn eigen geld, hoor. Ja, dan moest er nog bij komen. Te gek. Hi. Ik ben Rob Stolk. Oh. Zes malen maar. Stokvis. Is toch mijn meisjesnaam? Zeg, zus. Zou Nel die te gekke hoed van jou kunnen lenen? Voor de campagne? Hè? Ja, ik ben lijsttrekker voor Provo Rotterdam. Oh, meid, gefeliciteerd. Nou, was dat maar niet ten koste gaan van het werk. Nee hoor, meid. Ik laat jou nooit in de steek. Nou, dan is het goed. Trouwens, ik ben al niet gekozen. Nou, woensdag gaan we allemaal op jou stemmen. Woensdag? Hè, jammer. Dan moet ik weer naar de bonnetrie. Kan je mijn hoed ook niet op? Oh. Mensen, het is allemaal leuk en aardig, maar wat doen we met eten? Hm? Ik trakteer. Zo? Ja, ja, die hoed die was 78 gulden. Hallo, daar moet ik een hele week voor werken. En ik heb hem voor de helft van de prijs, dus ik heb 39 gulden verdiend. Zo, dan kunnen we wel voor naar het Witte Paard. Te gek! Het Witte Paardenplan! De uitslagen kunnen nu elk moment bekendgemaakt worden, luisteraars. Maar ik maak graag nog even van de gelegenheid gebruik om met de lijsttrekker van Provo te praten. Mevrouw Kooijman. Mevrouw van Vliet. Mevrouw van Vliet. Dat is op haar eigen meisjesnaam. Nel van Vliet, maar zeg maar gewoon Nel hoor. Mijn vrouw werkt onder de meisjesnaam. Wees blij. Word jij er niet op omgekeken? Dat wel natuurlijk. Zeg Nel. Denk jij dat de Rijnmond op Provo zit te wachten? Nou, laten we eerst maar even de uitslagen afwachten. En die worden mij nu in handen geduwd. Eens even kijken. Luisteraars, de officiële uitslag van de Rijnmond raadverkiezingen is als volgt. Grote winnaar is de Partij van de Arbeid met 44,1%. Zo is dat, blijft niks voor Provo over. Dan de antirevolutionaire, de AR, samen met de CAU, de Christelijke Historische Unie, 17,1%. Zo is dat, blijft niks voor Provo over. KVP, 13,2%. Zo is dat, blijft niks voor Provo over. Sorry hoor, maar kunt u misschien eerst even ons... Ja, jawel hoor.
Provo, Provo, ja. Lijst 10. Zo, 1,8%. 10.268 stemmen. Ja! Ja! Ja, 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 laat dat maar aan deze jongen over, wat wil namelijk het geval. Huip en ik hebben de hele Rio gemobiliseerd. Ja, alle jongens zijn door de hele Rijnmond overal onder de stembureaus gaan zitten en hebben door die pijp omhoog zitten roepen. Nel van Vliet zo gek nog niet. Nel van Vliet zo gek nog niet! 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 Is toch niet te geloven? Kijk eens. Heeft pa persoonlijk geverfd. Heel fijn. Voor jou. Kan je op je eigen witte fiets naar het stadhuis. Hoeft niet meer, ma. Hier, heb je trui ook terug. Hé? Provo zou toch een cheque sturen? Ja, voor het inschrijfgeld. Ja, die 250 gulden. Hebben ze dat dan niet gedaan dan? Jawel. Heel ludiek. Check was niet gedekt. Oh. Te gek.